из Ксарджов Опера. Ik vind het toch wel echt een apart geur. Best wel een echt een apart geur. Oh, wacht even, waarom doe ik deze? Calabuie niet, Chorne Opera. Calabuie vind ik gewoon een beetje te standaard geur of zo. Zwart. Wow, yo, ik lijk alsof ik uit een... Gewoon... Maar oh my god. Ik besef dat er gewoon mensen zijn die gewoon zo opgemerkt rondlopen. Maar it's too much. It is like too much. Oh, mijn been doet pijn. Misschien zijn er veel in slaap gevallen. Ja, ik ben toch net lijf. Oké, koos heb je gisteren besteld. Oh, oeh. Tja. Я не могу описывать духи. Ja, ik kan echt niet het parfum beschrijven. Ja, ik kan het echt niet. Het is gewoon zoet, maar ook weer een beetje, zeg maar, sterke, fris, zoet. Beetje sigaretachtig geur, achtig iets. Ja, ik weet het niet. Je wordt mooi, maar je was al mooi. Ja, dit is wel te heavy, maar I need that. Om voor mijn filmpje. Je stem staat zo geschikt. Vind je? Oh ja, trouwens. Ik ben ook gevraagd om bij een zo'n lokale radio dinges te gaan werken. Dus maybe. Natuurlijk, ja. Ik heb покупала. Я в Лондоне покупала. Maar je kan het online bestellen ook. Wat ga je doen? Ik ga een content opnemen. Dus daarom gaan we vandaag full face opmaken. Lang geleden. Oké. Ik wil dit echt heel licht hebben hier ook. Ook hier wil ik licht hebben. We gaan een beetje Arabische look proberen. Content marketing. Zie je Arzen nog wel? Ik heb haar toevallig net gesproken. Gaat goed met haar hoor. Is een beetje drukjes. Maar ik zie haar wel. Leuke nuchtere vrouw. Thank you. Ze is lang niet live gekomen. Nee, klopt. Arzo is druk. En ik denk ook niet dat ze live gaat komen. Denk het ook niet. Je hebt mooie huid. Kan je misschien ook een skincare video eens maken? Ja. Ik ga dat een keertje ook delen. En trouwens, ik ben heel benieuwd. Ik heb deze sheet mask van Queen Tarzi besteld. En ik ben daar echt heel benieuwd naar. Dus we gaan even een skincare ding doen. Een keertje video. Ik moet dit eigenlijk reviewen. Dus ik wil dit gewoon delen. Mijn mening. En deze ook. Die cleansing balm. Die heb ik al maanden liggen. Nog niet uitgeprobeerd. Dus dan kunnen we dat ook allemaal in één keer doen. Nee, ik gebruik geen retinol. Het is gewoon een gezichtsmaskertje. Zo'n sheet mask. En die andere is een cleansing balm. Dat je gezicht mee schoonmaakt, zeg maar. Dus, en die gezichtsmaskertjes van Queen Tarzi. Meestal in een serum, zeg maar een potje. Zit 30 ml dinges. Hier hyaluronic acid. En bij die maskertje, alleen één velletje masker, zit dus 25 ml. Dat is best veel. Ik ben echt benieuwd wat het met mijn huid gaat doen. En dus dan ga ik eventjes een review maken. Maar oké, wat moet je gebruiken als man zijnde voor die pori? Je hebt ook genoeg... Ik vind dat een man ook een skincare moet gaan doen. Ja. Je hebt van allerlei crèmes en zo, weet ik niet. Ik gebruik oogcreme van... ik gebruik eigenlijk geen oogcreme. Af en toe als ik gebruik, heb ik die van DM. Voor de ogen en lippen. Die heet... Die zit wat kamer. Van Duitsland. Die heet volgens mij... Ik weet eigenlijk niet hoe die heet.
En anders heb ik ook zo'n crèmetje van kruiden zelf. Maar ik gebruik geen oogcrème. Zou ik eigenlijk wel moeten doen. Want kijk, ik begin die lijntjes te krijgen. Ik heb dagcrème van Mannek van Kruidvat. En die dag- en nachtcrème van Lidl. Dat is een goede crème. Sien of zo heet die merk. Je gebruikt iets van, dan komt toch welke crème is die goed. Nee, die ding is die van Estée Lauder. Die serum. Deze is wel echt een hele goede. Ik kan er echt gewoon... Dat is bijna op. En hier heb je ook een eigenlijk... Oh ja, ik heb hier ook een crème van. Die is ook goede. Van Estée Lauder. Lidl, maar Evet, die van Lidl. Die is echt goede. Ik vind de Lidl dingen echt goed. Wat ga je doen? Ik ga content opnemen hier gebruik. Nee, ik gebruik geen Lancôme. Ik ben geen fan van Lancôme. Oh, die Lancôme gebruikt ding is Arzu. Die 3-in-1 serum volgens mij, ja, had zij. Dit gebruikt Arzu. Woeie, kijk dit. Het voelt echt zo illegaal, dit. Zoveel make-up.